Jongens en famkes, welkom bij de Sinterklaasintocht live vanuit het Jereveen. Ja, wat het goed is, kennen we de stoomboot al aankomst en de bregen gaat iepen. Dus het leek het goed te komen. Ondanks de storm leek het Sinterklaas toch nog op tijd te komen. Maar we hebben nog heel even tijd. Kunnen we mooi even met de burgemeester praten. Burgemeester De Jonge. Hoe liep het? Is Jereveen er helemaal klaar voor? Ja, zeker wel. Je ziet hier al die kinderen die hier al staan te wachten. En er is al een hotel voor hem ingericht. En er is zelfs een hele toom ganzen in de gracht die al naar Sinterklaas toe zwemt. Dus het is helemaal voor elkaar. Zelfs de gozen die hebben zin hoor. Ja. En binnen ben je wel wat leerwest. Ja, ik denk het wel hoor. Je mag natuurlijk ook wel eens een beetje stout zijn. Maar over het algemeen zijn ze wel lief geweest. Jawel. En hoe liep het dat met jouzelf? Ja, ik denk ook zo'n beetje. Er gaat ook wel eens wat mis, maar het meeste ben ik wel tevreden over eigenlijk. Nou, gelukkig maar. Ja. We praten aansmaal verder. We praten ook even met Jouke. Jouke die zongt je Veskes met de band. Daar komt er al aan. Jouke, hoe liep het? Ben je hier een beetje goed op skik en ze mooi zongen? Daar ben je geweldig op skik en ze hadden zo'n zin in Renate. Ze ben je met duizenden ben komen om Sinterklaas, om Sinterklaas welkom te eten. En natuurlijk op Omroep Friesland, ken het mooier. En kunnen we even wat jaren van de Veskes? Ja, van de Veskes? Ja, we kennen wel wat jaren. Graag, ja, we zullen wat jaren. Zie ik wat jaren litten? Leuk. Oké, doen we. Jongens en famkes. Jongens en famkes in het Fries. Ja, we moeten even wat jaren litten voor de televisie. Dus ik zou zeggen, ben we er klaar voor? Ik zei, ben wij er klaar voor? Oké. Nou, dan doen we dit prachtige Veske van die stoomboot, want die komt er nou aan. En dat is natuurlijk, dan maak ik even zien, wat doen we? Dat weer nummer 11. En dan weten we, dan springen we, swingen we en draaien we voor de televisie. Oeh, daar komt hij. Gooitje er klaar voor. Start dan maar, Gooitje. Jongens, van ben we er klaar voor? Oké, Heerenveen, liet hem jaren en swingen en springen. Oké, daar komt hij. Hij komt gevaren. En swingen en springen. En neemt voor alle kinderen cadeautjes mee. Oké. Een mooie boom. En we hebben die handjes. Een hele mooie boom. Al die handjes, even hinner. Hij is zo lekker groot. Doe maar. Hij komt erom, jongens en famkes. Hij komt erom. Ben je wel even goed op mooi jongen? Je moet aan wel even mooi jongen, hè? Want Sinterklaas komt er hard hoor. Wist al wel een beetje leerwest? Ja, En wat ziet er op die verlanglistje dit hier? dat weet ik niet. Dat is makkelijk, dan kan Sinterklaas alles Jan. Ja. Dus just er mooi uit, jij bestrekt echt de Piet. Prachtig. Hey, wil lekker douchen, Machinaal? Goed zo, kom maar. En draaien. En draaien. Super jongens en meiden. En we hebben die handjes. Een mooie boom. De Sinterklaas die heeft een hele mooie boom. Vol met cadeautjes, oh hij is zo lekker groot. Hij komt gevaren. Goed, Piet? Iets rustig blijven, hè? Liep het al je goed te gaan? Ja, het gaat allemaal goed. Ja, ja zo, alles is goed. Het gaat wel het waaide wel wat, maar ja. Zo, we zijn er nul haast, hè? Nou kan niks meer gaan. Alle cadeautjes zijn aan boord en... En hem dan heel erg van de storm. Nou, het waaide wel. We gaan wel wat sa en de pakjes gaan heen en weer. Dan moesten we extra vers zetten, hè? Maar er is nog geen probleem meer. Kan niks meer gaan. En die pakjes, hè? Binnen een soort pakjes aan boord? Alle bijen in Friesland, hè? Alle bijen. Al deze bijen en de bijen thuis, alle bijen binnen geworden. Voor alle bijen hebben we een pakje mee. En ja, Doris was net tevreden, maar zit er ook een pakje voor mij bij? Voor die? Best wel dat wel lief, best? Ja, vanzelf, ik ben hartstikke leerwest. Ja, dan zit er voor die een pakje bij, natuurlijk. Ja, geen probleem. En wat staat er in het Rutte boek hoe de band hier in Jereveen? Want ze showden wel heel lief uit, maar is het ook echt zo? Ja, zeker. Al deze bijen, hè, die zijn allemaal lief, best. Dat zit allemaal in het boek. Dat is echt geen probleem. Er is hier net iemand die geen pakje krijgt, dat is ook zo.
Nou, dat klinkt hartstikke goed. Zes vooruit Piet, dit wordt het net lang meer, hè? Komt er haast aan. Ik ben er haast. Er kan ook niks misgaan, hè? Zo. Ik weet er wel wat bang voor, zo, dat wist me nooit, nou. Maar als dat tegenbij, dan is het geen probleem meer, nou. Nee. Nou, gewoon rustig blijven en het komt helemaal goed. Compleet zo, hè? Ja. Goeie. Wat is er je mooi van Roon? Is het ik een beetje spannend, want het duurt net lang meer. Hè? Hij komt er haast aan. Hij is er wel bijna, ja. Wist al wel een beetje leerwest dit hier. Ja? Is dit die vriendje? Kist al het beamen? Is hij wel een beetje leerwest dit hier? Jawel. Ja, wat ziet er boven op die verlanglistje? Een grote bestuurbare auto. Een wie? Dat ben je maar dure cadeaus. Ja, dat zijn hele grote cadeaus. Nou, als het zo leef bent als nou bent, dan komt het misschien ook nog wel kleer. Hoe is het? Lucas. Lucas. Nou, ik geef weer even verder, ja, Lucas. Hoi. Hoi. De leven bandjes. Welkom Sinterklaas, hè? Welkom Sinterklaas. Jongens en meiden. 1, 2, 3. Ze sliep al again. Welkom Sinterklaas. Vooruit Piet. Wat is dat? Er komt al er komt al je groene reek uit. Nou, dat kan eigenlijk niet, want alles gaat goed. Ik snap er ook niks van. Maar is dit normaal? Nee, dat is net normaal, nee. Nou, zal ik Jouke eens vragen wat er aan de hand is? Jouke! Jouke, nergens net om je, maar er komt allerlei groene reek uit. Is dat normaal? Oeh, nee, daar komt Green en Reek uit. Dat is zeker net normaal. En hij leidt ik stil. Sinterklaas zal toch het laatste stukje net zwemmen willen. Ik zal even met de burgemeester lezen daarna. Ja. Ja, want ik zal dan net zwemmen willen. Ik wil eens even met de burgemeester. Het leek al eens zo goed te gaan. Zie je hem dat, al die riek? Er kon wel eens wat aan de hand wezen. Maar goed, misschien weet burgemeester wat we doen moeten. Burgemeester? Wat gebeurt hier al again? Ja, ik weet niet. Hij zit nou vast, lijkt het wel. Dus ik denk dat het handigst is om even met een bootje erheen te varen. Dat we even horen wat er aan de hand is. Ja, want dan ken de band thuis ik zien wat er aan de hand is. Ik pak een bootje. Kapitein? Mag ik hier opstappen? Want dit liep het raar en het roekt ik heel vies, die reek. Volgens mij is dit net goed, ja? Voorzichtig, Ja. voorzichtig, hè. Machine, Piet, dit bloedt gewoon daar. Hij zit helemaal vast. Burgemeester, komt dit wel goed hier, hè? Nou ja, ik denk we moeten even gaan kijken wat er aan de hand is. En misschien dat we dan met een lijntje of zo de boot verder kunnen trekken. Want hij moet natuurlijk wel bij de kant komen, want Sinterklaas moet wel aan de wal komen. Nou, hij zei je er net heen zwemmen willen. Nee, zeker niet. Nee, maar kijk, ze gaan dan met een bootje heen. En dan horen we eerst even wat er aan de hand is. En we kunnen hem altijd nog met een lijntje aan de kant trekken. Hij jou dit jij ermee maken als dat Sinterklaas met zoveel moeite aan de wal komt, hoor? Nou, nee, eigenlijk niet hoor. Alle andere jaren is dat nog goed gegaan. En ik ben ook heel benieuwd wat hier nou aan de hand is. Ja, want Green en Reek, dat kan toch net normaal wezen? Ja, precies. Ik denk dat het aan de boot zelf ligt. Want ja, er komt toch heel apart groene rook uit net.
En het zal iets met de motor zijn, denk ik. Nou, het roekt ik net fijn, hè? Nee, dat is raar stinkend spul wat eruit komt. Dat moeten we niet te veel hebben hier. Nee. Maar hij maakt wel aan de wal. Hij maakt aan de wal. Dit is... We gaan even, burgemeester, we gaan even jongen. Ja? We maken even een vest. Jongens en famkes, er is wat aan de hand met de boord. Dat hij hem schenkt. Al die green en reek, dus we maken maar even een vestje aan. En waarbij hij is wel welkom. Dus ik denk, nou maar een keer welkom. Leef maar ouw, maatje. Welkom Sinterklaas. Oeh, misschien maken we even lawaai, maatje, voor al die bandjes en voor Sinterklaas. Misschien schrikt die boord er wat van. Hoewel, ik zorg nou ik een touw. Ik zorg een touw. En ik zorg dat Renate nou naar die boord gaat. Doe maar, start hem toch maar even. Ik hoor hun even in de gaten. Doe ons mij in de gaten. Maar we helpen Matten, dan moeten we helpen natuurlijk, maar ik zorg wel een touw. Sinterklaas, welkom. Kom nou, Sinterklaas. Oei, dat dit goed komt, jongens. We zwaaien vast even ons Sinterklaas. Zwaaien alle keer even ons Sinterklaas. Renate is al aan boord, jongens. Renate is al aan boord. Die lost het er vast op. Renate. Kern wel. Renate. Hij lijkt helemaal dwars, Piet. Dit is een dwarslisser. Dit gebeurt nooit. We hebben alles testen. Vooruit, achteruit, links, rechts. Alles testen. Toen wist je wel wat jij doet, Piet. Ja, dat klopt ja. Want ik moest zelf wel Ha Piet, wat is er in hemelsnaam alle keer aan de hand? Ik ben zo blij dat het zien. Wat ziet er goed uit? Nou ja, bedankt. Maar ja, daar gaat het nou even net om. Wat is er aan de hand? Ja, on de hoorn. Ja, dat weet ik nou echt net. Ik hier de stupid al vregen, maar die weet het ik net. Dus, Maar dit kent toch net goed lezen? We Nee, zitten maar- hier gewoon in een bim en we met onder wal maar ik lezen. hier alleen de stoompiet vregen hier te komen. Misschien dat hij het wel weet. Ah, de rest man. Stoompiet, kun je hier even komen? Stoompiet, wat is er aan de hand? Ja, ik weet net Haarpiet. Ik had geen idee. Geen idee. Hij is toch wel genoeg kool, mijn naam? Ja. Ja, Stoompiet, wist dat wel zeker? Nevens mij is er wat aan de hand. Is echt wel genoeg kool bij die? Ja, sure, ik krijg een sek vol pieper kool in die. Oeps. Pieperkool? Pieperkool. Ja, nou ja, sure, ik kreeg een Google West en ik hier lezen dat je van pieper nu de energie krijgen kennen. En toen dacht ik, dat is misschien goed voor het milieu en ik jou het ik nog green en rijk. Goed voor het milieu. Green en reek. Ja, dat is ongeveer mooi. Maar we liggen nou wel stil, we liggen hier in de BM. Heeft je enig idee hoe we aan de kant moeten komen? Nog meer piepernoten erop of zo? Nou, nee, sure, ik hier me wat verrekken met de kool. Krijg voor het laatste eindje hier krijg net genoeg. En ik hier van Pieperpiet kreeg een sek vol piepernoten krijgen. En toen dacht ik, misschien wil het schip er wel varen. Maar toen ging het mis. Al hier reek en een hele grote knal en nou dat niet net meer. Maar ja, Stoompiet, dat is natuurlijk wel een beetje dom van die, hè? Want op piepernoten kan het boord natuurlijk net varen litten. Nee, ja. Sorry. Dat dacht ik ook al, maar ja, nou liggen we hier wel stil. En heeft al de band al schoen en de burgemeester zit er al. Heeft enig idee hoe we nou aan de kant kunnen komen? Ik weet het. Oh. Een touw. We moeten een touw hebben. Dan vaar ik maar een touw naar de kant af en dan loeken ze de stoomboot omwal. Is dat een idee? Heb een touw? Oh, maar ja, die hak al schoen. Ik zit er al in. Ik zit voor dadelijk zijn Pieter vreegje en mijn touw te regelen. Ja. Ja? Graag. En dan je stoom met het bootje? Ja, toen regel het Ja, dat snel. komt helemaal goed. Dat komt goed. Ah, daar hak hem al. Ja, daar hak ik al. Dat is heel erg aan. Piet, Ja? ik zie dat daar een bootje is. Ja. Maar die moet eigenlijk even aan deze kant komen, want dan kunnen we vol makkelijker die kant op varen. Stoompiet, dat zal ik vind dat ik bootje goed, ja. regelen? Ja? Ja, ik zal het even regelen. En geen piepernoten er weer op, hè? Geen piepernoten meer. Wat een stress, jongens. Nou, het komt goed, we blijven rustig, maar het wordt het nog wel even. Ja, dat denk ik echt wel. Maar ik zal even maar mijn touw aan de haal. Ik ken die. Jouke! Ja, ik sorry. Het liep het net goed, Jouke. Nee, het gaat net goed. De kool binnenop.
Stoompiet dacht dat we wel verder varen konden op pieperminuten. Nou, dat is natuurlijk hartstikke dom, dat ken het. Dus we liggen nou stil, maar ik zwaar je dat het goed komt. Ik pak een touw, dan vaar ik naar de oerkant en dan zwaar je dat een paar touwloekers de stoomboot binnenheljen. Kun je dat regelen? Ja, komt goed. Super. Komt goed, ik regel je wat. Eerst de burgemeester maar, die geeft dat foto dat er in de rek rijdt, dat hindert niks. Burgemeester, had je hier vast een plakje nemen? Die willen wel even met touw loeken, hè? Ja, natuurlijk. Het is belangrijk dat de boot aan de kant komt. Ja, ik vond dat je vorige keer vond ik maar een grapje, hè? Ik vind het jammer. Oh, Ja, dat vind ik jammer. Maar ik zal nog een paar touwloekers erbij halen, burgemeester. Ja, een paar touwloekers erbij. Dat is even Sjen. Piet, daar stoot ik mij. Even touwloeken. Dat is even Sjen. Dat is even een touwloekers, jongens. Even Sjen, waar is mijn touwloeker? Hier is een touwloeker. Ja, die is sterk. Die is nou jeetje, jotek. Wat hij net? Was net helpen, vriend? Was jou helpen? Helpen de touwloeken? Kom maar. Kom er maar doorheen. Nou, dat is ik wat. Binnen nog touwloekers zitten. Wie wil mij touwloeken? Wie helpt even mij touw te loeken? Ja, kom maar doorheen. Jullie beiden, kom maar beiden maar doorheen. En ik vind Sinterklaas, kom eens. Help eens even mij om Sinterklaas te komen. Kom maar even mij, jullie beiden. En dit is de Sinterklaas, die helpt ik wel even mij, hè vriend? Ja. Ja, dat dacht ik wel. Die helpt ik even mij. Nou, daar hebben we nog één. En hier hebben we er nog één. Hebben we nog een touwloeker? Zetten we maar doorheen. Nog één touwloeker? Nou, kom maar. Zo, kom maar. En dan geven we erin. Ja, touw is er al, kom maar. Nee, kom maar. Kom maar jongens, voorzichtig. Hier doorheen. Renate is er al, maar het touw, kom maar. Oh, het touw is er al. Kom maar jongens. Oh, zo heb ik er nog, hè? Oh, Renate. Touw. Ja. En nou maar loeken, hè? Kom maar jongens, achteruit. Goed, even achterom, Sjen. Even achterom, Sjen. Kom maar. Ja. Zo zwier, hè? Ja, daar komt hij. Oeh, Renata, wat is dat zwier? Goed zo. Wat doe je hem dat goed, hé? Wat bist nou sterk? Ik erop, ja. Kom op, burgemeester. Spierbal. Ja, meester, we mogen best even applaudisseren voor deze sterke band, toch? Applaus. Fantastisch. Ja. Sterke burgemeester. Nog een heel iets eindje. En Sinterklaas eerder haast. Nou, burgemeester. Fantastisch, applaus. Een sterke band. En de burgemeester net te vergeten, hè? Kom, we gaan ook Sinterklaas staan. Kriebels, Jimmy? Dag Sinterklaas! Wat zeg je? Vind je het zo spannend? Ja, zeker spannend. Kijk, Gaan we me even helpen? welkom Sinterklaas. Ja, dankjewel burgemeester. Welkom. Ja, nou, we zijn ook zo blij dat we er binnen. Oh, Sinterklaas, wat fijn dat je er binnen. Heel wat een goede reis, hoor. Nou ja, op zich wel. Ja, we hebben een hele goede reis aan. En met name dat laatste stukje, dat was wel even heel apart, hè?
En dat is toch een soort mega mini met het bootje erin. Die is nog helemaal geweldig. Ja, nou, Sinterklaas, dat hier ons net eens had betocht. Dat hier wat te krijgen maar een kwartel kool en een halve piepernutten. Kool, piepernutten. Nou, die pieten van mij piepernutten genoeg. Maar wat hier die Grien Riek ermee te krijgen. Ja, Sinterklaas, dat is een heel lang verhaal. Daar hebben we het net meer over. Ik ben al lang blij dat Jo je droeg aan de kant steert. Ja, en de band die wacht je op jou, hè? Dus Jo moet er maar gauw die kant op gaan. Nou, dat heeft gelijk. En ik zou zeggen, ze die en zijn alle band in Friesland zet jongen op school. Want zo'n geweldige aankomst hier in Heerenveen had ik er nooit beleven. En dat vind ik een belening. Nou, bedankt Sinterklaas. Dat zouden we zeker doen, jong. Ja. Oké, nou dan moet je maar gauw naar de band gaan. Oké. Dag Sinterklaas. Dank je wel. Dag. Doei. Sinterklaas, hartelijk welkom in Heerenveen. Van de week was ik nog wel een beetje bezorgd, want het heeft hier enorm gestormd. Ik dacht van nou, zou het toch wel goed komen dat Sinterklaas geen last heeft met zijn boot. Want ja, al de kinderen hier die hebben natuurlijk zich wel heel goed voorbereid. Ze hebben prachtige tekeningen voor u gemaakt. Ze hebben liedjes geleerd die ze allemaal voor u kunnen zingen. En ze hebben ook wortels voor uw paard. Dus ze zijn er helemaal klaar voor. En ik denk dat ze heel blij zijn dat ze u hier kunnen ontvangen. En ik denk dat u een hele fijne tijd in Heerenveen zult hebben. Welkom. Dank u wel, burgemeester. Of Tiegetang, zou ik zeggen. Ja, het is voor jou de zandje een keer dat je Sinterklaas hierin haalt. En ik heb je de laatste keer. Het is wel jammer, want de bregen dingen het altijd. Dat wetter we altijd die hebben we nog. Maar nee, we zijn heel blij met alle pieten dat we hier binnen. En we zaten er iets leuks voor mij, denk ik. Oh ja, nee, dat is ook haast verkeerd, hè, want Sinterklaas wordt wat ouder natuurlijk, maar ik heb al een paar presentjes mee nog. Ja, natuurlijk. Piet, haast dat bij die? Dan moet ik even het boek mee. Ja. Even Sjen. Ik ga. Meester, ga ik een mooie presentie. Ja, we hebben er gehoord dat dacht, het is fair trade. Dat moet Sint-Wurg, hè? Ja. Jou gingen. En nou stond op Renate, ja. Zie de zoon van de jongen zegt die het in het boek. Dat ze heel erg leer geweest is. Oh, gelukkig maar. Dus daar krijg je nou wel een presentje voor. Ja? Ja. Oh, wat leuk. Nou, hartelijk dank Sinterklaas. Ja. Hier ben ik heel blij mee. Nou. Dank u wel. Ik wil graag naar de band als Sinterklaas. Moet toch nog naar de band, hè? Ik ga naar de band ook willen zeggen. Ja. Kom maar Sinterklaas, voorzichtig. Ja, we krijgen nu een hele Heel mooie voorzichtig. action voor al je acrobaatpieten. En hebben ze mij best heel lienig, dus ben benijd. En ik zal dit aas natuurlijk even uitpakken. Samen een cadeautje krijgen.
jongens en famkes. Jongens en famkes, we hebben de acrobaat Pieter al shown. En die acrobaat Pieter gaat nou een show opvoeren voor u. Kijk ons vorig hier. En dat wordt een geweldig feest. Dus ik zou zeggen, start er maar. Rijdt hij stil jouw huisje voorbij? Wie staat op
Piet. Wist ik Saline? Nee, ik net, maar ik idee als jongen, maar ik denk dat is ook wel gangster. Nou, nee, dat denk ik net. Ik kan misschien straks wel even proberen. Hé, maar Piet, wat een stress net krijg ik op de boord. Oh, dat wie geen stress, dat komt allemaal goed. Weer een beetje green en reken en samen. Alles komt goed. We zijn er nou. Ja, gelukkig wel. We kunnen beginnen. Oh, ik zie het er wel in. Oh, je goed kan. Gelukkig maar, Piet. Nee, maar het komt wel goed, hè. Het komt wel goed. Ja. Oké mensen, allemaal die voetjes van de vloer. Ja, Sinterklaas loopt gezellig mee. Oh, doe mij een pepernoot, pepernoot, pepernoot. Oh, doe mij een pepernoot en speculaas. Oh, doe mij een pepernoot, pepernoot, pepernoot. Oh, doe mij een pepernoot en speculaas. Sis, hoe hiest het? Famke. Famke? Een echt Fries Famke. Sis, voorstel dat ik zo ontzettend spannend maar die groene ree kreeg. Ja, het was een beetje wel vreemd. Dat dacht, nou ging het heel nou mis? Of dacht dat het wel goed komen zo? Ja, eerst dacht ik, nou ja, het kan gebeuren, maar ja, je weet maar nooit. Dacht ik even van straks krijg ik cadeautjes. Ja, maar ja, wat moet je anders doen? Vol vertrouwen, Famke. En wat ziet de Bob op die verlanglistje? Een cd Van waar? van Guus Meeuwis. Dat is leuk. Geef ik even een versje van Guus, jongen. Het was 7 jaar geleden, midden in Parijs. Onderaan de trap van een oud paleis. En ik kijk in je ogen, jij en die van mij. Ja, ik ben zelf naar de concert hier geweest in Heerenveen. In het Abelense-stadion. Goh, nou, dat is het mooi jongen, hè? Fantastisch. Nou, veel plezier nog verder, hè, Famke. Hoi. Hoi, Zwarte Piet. Stiest nou net aan de verkeerde kant van het hek? Moest nou daar net bij wezen? Hoe is het nou? Spreek je met hem? Hi, Rudy. Rudy. En vond jij het ook zo spannend, net met die boot? Ja. Ja. Boot vast? Zat de boot vast? Hadden jullie het niet door? Hij kon niet verder. Ik had het wel door, ja. En wat dacht je? Ik dacht, dat gaat nooit goed komen. Eind goed, al goed. Wat is er daar lekkere piepernutten te eten? Daar leste ik wel eentje van. Mooi dat. Mag ik wel eentje van die her? Dank je wel. Doei. Oh. Piet? Ja. Nou, er is dat hele grote boek bij die, hè? Ja. Maar is dat Derek in Sjen? Ik net. Slim voor Sinterklaas. Nou, ik dacht misschien kist even Sjen dat dit Famke wel wat leerwest is in het grote boek. Maar hij zit nou toch net. Ik zal even... Diekem. Ik zal even heel goed zien. Maar dat is net een goede, nu je net een goede blad ziet. Ja, dat komt wel goed, Renate. Dat komt wel goed. Wat ziet er al een keer hoe dit liedje Famke in? Nou, dat is al heel goed en best ook op school. En
een hele protte vreun had. En ik wil goed kunnen hut rennen. Ja? Klopt dat al, ja? Dat was voor jou nog wel de kan zetten, of net? Ja? Ja? Wat was er voor jou nog haar? Vanavond in die schoen. Maar wat is het? Dat is niet zo lang, Piet. Dat is makkelijk haat, Piet. Je kan gewoon uitkiezen. Maar ik zit even wat lipjes. Is de district dus? Misschien kist de bal een jattel in de scope. Zullen we dat doen? En voor waar is dan de dartel? Voor waar is het? Heel goed. Heel goed. Nou, dat komt helemaal goed. Alle lieve bandjes hier in tweeën. Ja, en als zit natuurlijk. Opzitten. Doei. Leuke haat, Piet. Ja, hetzelfde, hè? Hartstikke waar, waar hou je die voor nodig? Ja, goed zo jongen. Mooi knutsel. Prachtig. Of voor op de sleepkamer van Sinterklaas. Nou, dat is een heel mooi portret. Prachtig. Ja, jongens en famkes. Het zit er alweer op. Dat is Hutgien. Bedankt voor het zien. En je hebt het jet, hè? Sinterklaas zei dat je hem je schoen opzetten maaien. Dus dat zoek maar dan. En door hier, hè? Hoi. Ik zal trouwens nog even zelf een keusje leren kennen. Kan iemand mij helpen voor een keusje? Want ik wil wel wat leren.